hier op de flank. Fabrice, heel de tijd aan het bolwieken, maar Overmeijer is er met de bal vandoor. Naar Bowie, dat is een moeilijke bal, maar Overmeijer komt dan toch net niet in balbezit. Oh, en dat toch wel een goede poging van Junior Doetracht. 7 minuten gespeeld en een goede actie van Lokeren. Overmeijer zet hem op en dan naar Bowie met een listige bal. Overmeijer er niet bij, maar Junior Doutra, ik denk dat het een voorzet was. Maar toch de beenveeg van Parfait Mondanda. Kaya, tikje tot bij Paulet, dat was de bedoeling. Maar goed gezien van Overmeijer. En nu kan Walter snelheid maken. Hier is hij. Tikje tot bij Arbaoui. En dan in de herneming dan. Nee, ook niet. Om Martos en Mondanda laten los. En is dat dan geen terugspeelbal daar? Walter geeft hem diep en Arbaoui net niet. En dan in de herneming Cooper Sons. En dan Mondanda in twee tijden. We krijgen nog minstens 1 minuut. We gaan een minuutje overspelen. Zo roept de stadionomroeper om. Oh, en dan wordt het bijna nog gevaarlijk. Bijna nog een own goal. Maar Mondanda kan de bal uiteindelijk laten vliegen. Toch nog een hoekschop. Heel vreemde fase. Bal van Arbaoui. En dan zit Fabrice er niet goed bij. En dan klopt hij bijna zijn eigen doelman. Oudre. En Paulet. Kan hij ook eens succesvol zijn in actie. Kaya raapt de bal op. En dan moet Nganga zelfs even wachten op de bal. Maar hier is hij. Nganga. Daar is een goede bal. En daar was bijna Oudre. Heel even opschudding op Daknap. Nganga ziet het goed. Oudre komt net te kort. Wat scheelt het? Kaya speelt snel. Heel wat ruimte voor Paulet. Paulet gaat het zelf doen. Oh, en die doet dat heel erg goed. En zo staat het 0-1 voor Charleroi. De high fives voor het publiek. Mooi hoor. En dan het typisch gebaar van Luca Toni. Dat een van zijn voorgangers bij Charleroi ook wel eens deed. François Terquilé. Maar knap gespeeld. Vooral van Kaya. Die zag dat Paulet ruimte had. En dan maar die vrije trap heel erg snel nam. Paulet alleen voor doel. Had hem ook kunnen afgeven naar François. Kijk hier. Klein foutje. Iedereen denkt rustig opschuiven zoals de hele wedstrijd. Maar Paulet mag alleen op doel af. En schiet van op de rand van de 16. Hard over Lazic. Het is een meter of twee erin. Maar mooi in het dak van het doel. Na 65 minuten. Lokeren Charleroi 0-1. Dankzij deze David Paulet. Overmeijer onderschept de bal. Meegeven naar Mukulu, maar hij doet het zelf. Mondanda verkijkt zich bijna op die bal. Het antwoord van Lokeren is daar een paar minuten na de 0-1. Een schot van Kilian Overmeijer. Leko draait hem onder de lat. En goed gedaan van Mondanda. Even wat vertrouwen tanken na die misser van daarnet. El Mouattas. En de pauw. Kom naar binnen, daar is de voorzet, geen slechte. En dan is de kopbal en dit is weer een schitterende redding van Parfait Mondanda. Dat kan hij dan wel. Hier de goede voorzet van Niel de Pauw. Een raak kopbal bijna van Koen Persoons. En Mouattas doet het kort. Leko legt een verdoel, daar is Mukulu tegen de paal en dan gaat hij erin. 3 minuten voor tijd is het dan toch. 1-1 dankzij Koen Persoons. Het o zo belangrijke punt voor play-off 1. Goeie voorzet van Leko. Benjamin Mukulu tegen de paal. En dan Persoons van bijzonder dichtbij. Zeker geen buitenspel. Want Nganga en Mondanda stonden daar nog. Galicios, nu die bal dan maar eens voor doel jagen. Leko, daar is Mukulu. Nee, hij verliest het duel tegen Bojovic. En Van de Velde fluit af. Opluchting doorheen het stadion, want Lokeren heeft zich nu verzekerd van play-off 1. Het zag er even niet zo goed uit. Maar toen was daar de kopbal van Mukulu tegen de paal. En dan in de rebound Koen Persoons met alweer een doelpunt. Zijn 6e van het seizoen.
En het is een heel belangrijke.